Beste vriendinnen en vrienden, beste troostziekers, waarheidszoekers, beste dappere leeuwinnen en leeuwen. We zien u terug van Friends for Truth. Vandaag ga ik proberen een paar filmpjes te maken. Het eerste dat we nu gaan doen is eigenlijk aan de hand van de analyse. Analyse kun je niet echt noemen, maar toch een bepaalde analyse van Clif High. Dat ik wel interessant vind. Niet dat het nu direct heel de boel gaat oplossen, waar dat we naartoe aan het verzuchten zijn. Maar ik vind, eigenlijk ik vind het echt wel de moeite waard om een keer te beluisteren. Dus we gaan het scherm delen. Ik ga niet zoveel tussenkomen vandaag. Maar ja, je kent mij misschien hier en daar toch wel een beetje. Voilà, hier zijn we er. We gaan er een groot scherm zetten. Voilà, Clif High. Welkom aan Slender. Hello humans. Hello humans. The powers that be are intent on dividing you. The serfs and the outlanders, Auslander. Teutonic for outlander, other people. Barbarians. The Greeks, barbaroi is the plural. That means someone that is also an outlander, someone that is at the fringe of the Greek society. This is ancient Greek when the word derived. It meant someone that didn't speak Greek. They could be a helot. A helot was a subclass of people living in the Greek islands, slave class. They did not speak Greek and they didn't follow classical Greek customs, so they were barbaroi, they were barbarians. Even the Chinese had this understanding going back for all their various different empires. The Romans had borrowed even the word barbarians, and they meant the Gauls and the Picts and the Danes and the Nordics, all of these people. They meant anybody that was not of them, right? So it means the others, the outlander. That's what they're doing now. That's what the powers that be are doing, is that they're trying to separate the planet into the serfs and the Auslander or the barbarians. We know that this is the case, is that they've reintroduced the ultimate control, Passe-Port. Passport. Passe-Port allows a serf to leave the property to which he is bound, he or she is bound. En dat is wel interessant, dus dat hij nu naar het paspoort gaat in feite, dus Passe-Porto of Passe-Porta, dat hij gezegd heeft, vanuit het Italiaans waarschijnlijk, of misschien vanuit de Romeinse tijd, waar dat eigenlijk het zogezegd, dat je dat soort document nodig hebt om eigenlijk, waar dat je eigenlijk surft, waar dat je dus zogezegd gebonden bent aan een bepaalde territoriale omgeving. Als je die territoriale omgeving wilde verlaten om naar een andere territoriale omgeving te gaan, dat je dan eigenlijk moest dat document hebben, omdat je in feite, waar dat je eigenlijk aan verbonden bent, zogezegd, dat je eruit mag en dan ook er terug in mag. Serfs are part of the property. They are chattel. When a king or a nobleman. Ja, zoals dat is altijd, Clif High weet, ik kan al harde woorden gebruiken en zeggen, ja, they are cattle, de serfs, dus degenen die de passaporten hebben, zijn eigenlijk de serf, de cattle, dus het vee eigenlijk, die eigenlijk, laten we zeggen, de upper, zogezegd aan de klas, moet dienen als slaven. Died in Roman times, in ancient Greece, in Egypt, the Ottoman Empire, any empire, any ancient time you care to name, when the nobleman or the titled individual, the landowner, died, and their inheritors
were granted the title to that property, to that land, they got anybody living on that land as part of that property, as chattel. So if you inherited a farm. Eigenlijk is dat ongelooflijk, maar we hebben daar al niet bij stilgestaan. Die paspoort en we begrenzing en we mogen daar niet uit en we moeten dat. En eigenlijk, we zijn al duizenden jaren echte slaven, die mensen. Ik ben ook lang geslapen, tot en met maart 2020, maar ongelooflijk, echte slaven zijn we. Dus, maar dat hij dus zegt nu, op het moment dat vroeger de heren, die dan op een bepaald moment dus doodgaan en op een bepaald moment hun erfen namen, dan eigenlijk zowel het echte vee, wat wij vee noemen, als zijnde de mensen die erop werkten eigenlijk, het tweede soorten vee, gingen allemaal over naar de erfgenamen. You inherited the cows and the people that tended the cows, right? That's just the way it was. The serf was bound to that land. He was forbidden to leave. He was locked down, right? Het is niet zo ver, die mensen ook bij ons hier, als we misschien een klein beetje van de historie mogen geloven, het is niet zeker dat we er veel mogen van geloven, maar goed, er waren hier toch ook bij ons in de middeleeuwen en de vroege middeleeuwen en zo verder, dus de zogenaamde lijfeigenen, dus de barons en heren, en wat allemaal de kabouw zich op dat moment allemaal noemde, hadden dus lijfeigenen, dat wil zeggen iedereen die eigenlijk op zijn terrein leefde, was eigenlijk lijfeigene. Ja, het zegt het zelf. Je lijf is eigen aan mij. Dus je bent mijn slaaf eigenlijk. Ja, letterlijk en figuurlijk. En je had dan nog vazallen. Dat waren dan andere heren die dan moesten een bepaalde diensten aan hem geven. Maar goed, de echte lijfeigenen, ja, waren wij natuurlijk. Het vee, de kettel. Dus ja, jong, duizenden jaren zijn we al een slaaf van de kabaal. So, all these old English serfs that were really pissed off, they were forbidden from leaving their liege's land, right? Their liege lord. Liege is a holder, a grasper, a controller. So they were controlled and they were bound to the property. In order to go from one property over to the next duke's property, a serf was given something they had no idea what it was. It was this magical thing, and it was called a Passe-Port. And it allowed them to pass from the port of one town into another. All right. And so you get into this idea that the passport, they didn't even read, of course, they didn't understand what they were carrying, but they had to have it in order to get into and then return back to their origin as part of their. In feite is dat bij ons nu juist hetzelfde. Wil je België uitgaan, heb je een paspoort nodig in feite, Passe-Port, dus een paspoort nodig om eigenlijk naar een ander land te gaan en dan om terug binnen te mogen. Soms in een bepaalde land moet je dan nog een keer een visum vragen. En dan bij anderen hier in Schengen, natuurlijk omdat de kabal was al bezig met de eerste stay te maken in de New World Order, Europa, dus dat is al een beetje Schengen gemaakt. Maar het is, ja, we hebben dus een paspoort nodig, dus met andere woorden, we mogen niet weg uit een bepaald territorium naar een ander territorium als we dat niet hebben. Dus eigenlijk zijn we dus nog altijd diezelfde slaven, misschien op een beetje groter grondgebied. Het is nog altijd hetzelfde mensen, ongelooflijk maar waar. So, but now you can see that they're coming back with the passports. It's a Vax-Port because in order to declare yourself an obedient serf, you must get the Vax. And then if you do so, they'll give you a passport. And hey, you can go to the next town. Ja, je trekt dan nu door naar de Vax-Port, zegt hij. Dus, en inderdaad, het klopt. Dus wat ze nu proberen te doen, dat is de serfs, dus het vee eigenlijk. Dus die mooi meeloopt, blijft meelopen op dit moment nog altijd. We hebben natuurlijk de andere wij, dus de Ooslender, dat wat hij noemt, de barbarians. Die dus niet meer willen meelopen in feite. Maar dat die meelopen om eigenlijk te mogen verder meelopen als vee eigenlijk. En om geen Ooslender te worden of barbarian, moeten ze zich nu laten inenten. Want anders natuurlijk worden ze alles ontzegd. Zoals wij nu, gelukkig bij ons hier in Vlaanderen val ik voorlopig nog mee. Maar goed, ik zeg wel voorlopig, want het kan snel veranderen. Maar goed, dus ongelooflijk. Het klopt dus ongelooflijk wat die man hier uitlegt, die Clif. Again, and not be a lockdown serf. You won't be a lockdown barbarian, locked out of the social order. And that's what they're attempting to do, is to create the Auslander, the other, the barbarian, all of these things in order to
get as many people to be serfs as possible. I don't think that they've got as many as they're saying. It's not like 80% or any of these kind of numbers. In some areas, in some peoples, but it's also not very high. It's not ubiquitous. So, but anyway, so we're at that point in our war, in the global war here against the CCP, that we're able to see who's on whose side, so to speak, right? And so you see that none of the people in Africa really give a damn about COVID or these passports or vaccinations or any of that shit. Africa has some of the lowest vaccination rates in all of the planet, and they have virtually no COVID deaths to speak of. We now have a situation where the serfs are dying. The serfs have got super flu. They're calling it a super cold. Nu gaat hij naar de volgende, heeft dus eerst dat Passe-Port uitgelegd, nu gaat hij naar de volgende stap, namelijk dat hij zegt, ja, nu het veen, de serfs, die dus zover gaan zijn om zich te laten inenten, gaan nu dus dood. Ik had er pas eigenlijk nog iets gezien van 9-4-News, maar ik heb het dan niet gedeeld, omdat ja, was like, ja, ik vond het eigenlijk niet gepast om het volledig te delen, maar ze spraken dus in Maastricht, een ziekenhuis, dat er 9 op de 10, dat er nu plots 57 zogenaamde C-virus zieken zijn in het hospitaal. Dus een enorme toename plots, en dat 9 op de 10 zijn dus ingeënte mensen. Maar vooral dus, omdat ze dan zeiden, ja, het zijn vooral de ouden die zeggen in feite, ja, de oudere mensen. Maar goed, ja, ik laat het in het midden dat ze het altijd draaien en keren. En daarvoor heb ik het niet gedeeld, omdat ik vond dat 9-4-News dan plots ja, dat ook draaide en keerde. En dat ik het dan ook niet zo interessant vond om het eigenlijk duidelijk te plaatsen. Maar kwam erop neer dat dat toch wel eruit komt. Dus wat dat hij hier zegt, dus het vee, de serfs, natuurlijk zeer oneerbiedig. Maar we zijn allemaal vee natuurlijk, maar wij willen dus niet meer meewandelen de dappere leven. We zeggen nee, we gaan eruit, we stappen eruit uit die matrix, we stappen eruit uit die malle molen. We willen geen hamster niet meer zijn, die altijd maar zitten te lopen en te lopen en te lopen en dan niet weten waar we naartoe gaan. Dus wij zijn eruit gestapt en natuurlijk we hopen dat er zoveel mogelijk andere mensen ook nog gaan uitstappen. Maar voorlopig natuurlijk gaan er een aantal mensen die in het zijn, inderdaad, zijn ziek of sterven. In Britain. It's a respiratory ailment, just like COVID. Now, if you're not careful, it goes into double pneumonia. A lot of that showing up. A lot of these individuals going to the hospital because, of course, now that we've got to the point where the vitamin... Dat klopt, het C-biowapen. Ik heb het zelf, jullie weten dat ondertussen, als je mijn filmpjes volgt, ben ik zelf enorm ziek geweest, dus einde oktober van 2021. In het hospitaal beland en zo verder. Longontsteking, dan littekens op mijn longen, bronchitis gehad. Dus een hele reeks van alle soorten, de ene dan zwaarder dan de andere. Dan 17 kilo verlegd in 3 weken tijd, niet meer kunnen eten, niet meer kunnen wassen. Allee, de hele Sante boutique mens, de miserie. Dus het is inderdaad, als je het krijgt, echt wel niet om te lachen. Maar goed, ik ben toch bijna 60 jaar en ik ben er toch ook zonder kleerscheuren, maar goed, met de goede zorgen. Wel, van het hospitaal hier van Veurne, moet zeggen, chapeau, ik zeg het graag, want het is ook zo, die mensen hebben me heel goed verzorgd. Dus, maar goed, het komt erop neer dat ze dus nu blijkbaar een nieuwe flu, een nieuwe griep gevonden hebben in de UK. Dat ze nu aan het duwen zijn. Ja, misschien hebben ze terug weer iets gelanceerd daar op de mensen, een nieuw biowapen, wie weet. D is not coming in as plentifully from the sun. All these people in Britain are in other parts of Northern Europe and even into Canada are showing up with the super cold, which is really a degraded immune system because of the vax, and then a further degradation of the immune system because of lower vitamin D. De supercold of de superflu, zoals dat nu noemen, zegt, is vooral dus de landen zoals wij hier ook in België. Maar goed, vandaag valt het nog mee, het is nog mooi weer. Maar die inderdaad, we gaan weer naar de donkere tijden. Dus met andere woorden, minder en minder licht. Dus geen vitamine D niet meer. Vandaar nog een keer een zware oproep van mij. Ik doe dat nu al maanden, zelf ook, zelfs in de zomer. Dus neemt D3. Dus heel wat, vitamine D. Dus ja, misschien dubbel de dosis dat ze voorschrijven, of misschien zelfs meer. Per dag. Vitamine C neem ik, zink neem ik en ik neem ook quercitine.
Dus een afgeleide van hydroxychloroquine of van ivermectine. Dus ik neem dat dus ook erbij, omdat dat eigenlijk ook van Zev-Zelenko, dus die dokter in New York, die is dus zeer gekend, is die waarschijnlijk misschien die genomineerd is voor de Nobelprijs ook. Dat is zijn protocol, dat hij naar voren stelt voor je te beschermen, zowel ingeënte als niet-ingeënte mensen. Dus je zit nog een keer, ik heb het nu nog een keer gezegd, mensen, het is geen advies van ver vandaar, ik zou niet weten waar ik advies haal, maar ik heb het gewoon overgenomen van die dokter en ik neem dat zelf in feite. Ik neem nog een paar andere dingen er extra bij ook. Causing them to be extremely susceptible, dropping their vitamin D levels down to illness level, and so they become susceptible. Ja, ik heb mijn verhaal niet afgemaakt met mijn protocol te gaan. Dus ja, door het feit dat we hier naar die donker te gaan, dus te weinig vitamine D vooral. Maar ook natuurlijk, we kunnen niet meer zoveel buiten gaan, dus minder onze immuniteit wordt minder sterk in feite. En daardoor natuurlijk zijn wij uiteraard zeer vatbaar om dus die zogenaamde supercold of superflu te gaan krijgen. Die supergriep of de superverkoudheid in feite. Dus het is zeer belangrijk dat je dus echt wel een supplement bijneemt, wat ik zo pas uitgelegd heb. And this flu is killer on you if you've been vaxxed, because the vax is eliminating your immune system step by step by step. So we now see that the passport is dependent on the number of the vaccines you've had. Zegt hij, ja, de ingeënte mensen hun immuniteit wordt altijd maar verder en verder afgebroken. En dus ja, ze worden altijd maar natuurlijk, het is altijd maar gevaarlijker voor die mensen om dus die supercold of die superflu te krijgen. En dan misschien, ja, doordat de immuniteit niet meer goed werkt, daar misschien echt wel serieus ziek van worden. Of misschien zelfs bepaalde mensen overlijden. En zegt hij, als je dan kijkt in Paspoort, als ze dus nu van spreken, nou ja, we weten dat, we zien dat al momenten gebeuren, mensen. Is meer en meer gekoppeld aan altijd maar meer en meer. Dus je moet nu de derde nemen. Ja, je hebt er 2 genoemd. Spijtig, maar je paspoort of je QR-code gaat niet meer werken. Want je moest ze allemaal nemen of je hebt niks meer over en wordt terug barbaroi of wordt terug barbarian of een Ooslander. Dus daar is hij nu over bezig. And so as they roll out the 5th booster, if you don't have the 5th booster and you're only on number 4, you got to get number 5 in order to keep your passport current and to go to the next town over, right? Otherwise, you revert back to being serf status. You don't have any privileges or so on. So it's a obedience control system entirely. Ik denk niet dat hij juist is hier. Waarschijnlijk gemist van de surfstatus is in feite deze die meewerken en die meelopen. Hij bedoelt terug naar barbarian. Dus hier, deze die dus in feite, je wordt eigenlijk direct teruggesteld met degenen die eigenlijk niet geïngeënt zijn. Dus met andere woorden, dan zijn plots alles terug kwijt. Plus they're killing people off with it. Now there's this other timeline that we go from January 20th when we get Joe Biden in there through, I think, until about May 2022. And sometime in December, maybe late January, somewhere in there, was my target date for when they would ask the UN to come in and help us out. That they would have degraded our hospital systems. Dat is nu iets heel anders dat hij uitlegt. Dus hij had dat voorspeld, dat hij zegt, ja, ze gaan proberen eigenlijk ons gezondheidssysteem zodanig catastrofaal te maken met dus mensen die zo zeggen niet inheid zijn, de verpleegsters, dokters en zo verder allemaal buiten te zetten. En dan in feite op een bepaald moment in december, januari, die nu komende is, in feite de United Nations, dat we ondertussen weten, eigenlijk 100% kabal is. Dus met andere woorden, en die dan binnenkomen en die zogezegd komen om dus de mensen te redden. Ja, zoals dat zo vooral doen, maar die in feite er zijn om inderdaad terug de winsten van de kabal en de zaken in feite voor de kabal te regelen. Dus dat zou gebeurd zijn in feite, dat gaat nu niet meer gebeuren. Je hoort dat ook van verschillende dingen, maar dat was hun doel, dat was hun plan in feite van de kabal om dat te doen. Dus hier, de United Nations laat binnenkomen, dat zijn dus vooral Chinezen dan en anderen die erop zitten, die dus in feite dan komen en die uiteindelijk maar één doel hebben, dan verder eigenlijk de Amerikanen eigenlijk zo snel mogelijk te doen overlijden en ja, maar je gaat die zelf eens uitleggen. Here over fall,
which we see, they're, firing all of the nurses. They've got the vaccine mandates out there. They're degrading our military, degrading the hospital system and so on. Ja, ze zijn inderdaad duidelijk dat bezig aan het doen. Hè. Dus ik denk dat hij daar echt niet ver naast zit dat dat het doel was. En misschien nog altijd is van hun natuurlijk. Hè. Om eigenlijk heel de structuur van binnenuit eigenlijk uit te hollen. Compleet weg te maken. Geen macht meer te geven. Leger worden nu zogezegd verplicht voor te inenten. Dus ze gaan allemaal massaal. Daar zijn ze niet akkoord. En die akkoord zijn, ja, die maken zichzelf zwakker. Hè. Dus dat inenten, laten etteren in feite, dan ook het hele gezondheidssysteem kapot maken in feite van binnenuit. En dan de United Nations, met vooral Chinezen natuurlijk, te laten binnenkomen. En zo haalt de CCP dan toch zijn ding binnen, CCP-kabal, hetzelfde. En kunnen ze zo Amerika overmeesteren in feite. The Biden regime all planned such that we get a huge bloom of illness here with the super flu. Striking all of the serfs, all the vaxxed people, and our hospitals absolutely crash in November through, let's say, February. And sometime in this period of time, the desperate Biden people saying, oh my God, so many tens and hundreds of millions of people are dying. We need help us, UN, send us the Chinese troops, their medical staff to come in and take over our hospitals. We can't fathom what happened here. Somehow all of our hospital systems crashed, and we need the Chinese to come in and take over the hospital systems because we got so many people dying on the street from this super flu. That's the scenario, right? And so the Chinese would come in under the guise of the UN, and they would as methodically and as rapidly as they could, they would kill 200 million or more, as many as they possibly could through the hospitals. That's the goal here, right? Was that the hospitals would become the new concentration camps, the new death camp. Je weet, ik vind Clif High een interessante mens om te luisteren, maar hij gaat soms heel zwaar naar de ene kant. Ik heb er soms problemen mee om alles binnen te nemen, maar dan aan de andere kant, zoals ik ook al uitgelegd heb, vind ik zijn visie echt altijd zeer realistisch, onderbouwd. Ja, dus vind ik ook wel dat we dat ook moeten onder ogen durven zien. Not really that, because they don't want to do the camp part. They don't want to keep you alive at all. They just want you to self-select and funnel right through their death machines as rapidly as they can. And now they're eliminating the last of the problems in the hospital, which are those people that are not vaxxed, that are purebloods, that are Auslanders, that are barbarians, such that they'll be able to totally take over control over them. And of course, when the UN comes in, the first thing they'll be doing is killing off all of the existing hospital staff who are vaxxed, because they will succumb to this super flu. And so then it'll be 100% UN control, but it'll be Chinese troops that will be occupying every hospital that they could possibly get into in the United States. Fortified, they'll be protecting themselves from the fierce Auslanders, those radical Trumpers that want to shoot the poor UN white hats for doing medical intervention in the dying United States population. Oh, the evil Auslanders, just terrible Auslanders, just awful people. These out people, they're just awful guys, and they don't understand. They're so stupid. They just don't understand that these lovely Chinese boys are not killing the patients. They're cleaning out the hospital of all of the dead people that are going to die anyway. En zoals steeds zal de kabal daar een hele draai aan geven dat weer voor ons te helpen is. Het is allemaal voor ons te helpen altijd, maar er is nooit iets voor ons te helpen. Het is altijd om ons kapot te maken. And maybe they're speeding a couple of them along on the process, but it's for their own good, right? So anyway, so that's the plan, such that by the time we get over here to May of 2022, the first part of the planting season for 2022, insofar as these guys are concerned, the UN is concerned, the Chinese are concerned, they'll be fully in control and able to start taking over the farmland and really getting moving on their desired project, which is, farm America, right? And ship the crap to China. Now, it's not going to work out that way. They've got their own problems in China. The Chinese can't come over and do what the plan says because of their
nature. Ja, nu komt hij met de hele andere kant van de medaille op en zegt hij, ja, dat was eigenlijk het plan. Dat gaat niet lukken. En inderdaad, dat klopt. Kijk naar Evergrande en zo. De Chinezen hebben gigantische problemen op dit moment intern bij hun. Dus zegt hij, ze gaan niet kunnen komen met hun troepen, maar ze gaan eerst moeten zorgen intern dat ze daar hun eigen huis op orde krijgen eigenlijk. Want dat is dus zelf volledig aan het afbrokkelen in China zelf. Their own issues, and because of all the other shit that's going to be going down here in the United States and the Western world, as well as in China, it's not working out the way they thought. People are not dying as rapidly as they thought. They're not dying as smoothly as they thought. There's been a lot of resistance. The numbers are not anywhere near as high as they wanted for vaccination. Bear in mind, the plan was, according to the Joe Biden, that we would have by the 4th of July, they wanted to have 70% of the U.S. vaccinated. If they had achieved that, would they give a shit about passports? No, we would never have even come up. Wouldn't have been an issue. If they'd achieved that, would there have been any mandates? No, wouldn't have come up. They didn't come anywhere close to 70%. If they had, the Chinese would be happy because then in Dat is misschien een keer iets dat tussendoor kan zijn, waar dat wij hier met mevrouw ook al veel over gepraat hebben. Dus wat gebeurt er dus in Brussel en in Wallonië, bij ons hier, ook in Nederland en zo verder, met de QR-codes, met paspoorten en dergelijke. En in Vlaanderen is het niet nodig. Maar als je dan kijkt naar de effectieve cijfers, bijvoorbeeld van West-Vlaanderen, ja, dan kom je meestal tussen 90 en 95% van de mensen die eigenlijk ingeënt zijn. Dus ja, als je dan hoort wat Clif High nu zegt, dat dus op het moment dat er zo'n percentage ingeënt is, ja, waarom zou de godsnaam nog alle soorten paspoorten en dergelijke of QR-codes instellen voor Vlaanderen. Dus eigenlijk, ik denk niet dat wij het geluk hebben, zo gezegd, dat in Vlaanderen er goede politiekers zijn, maar ik denk gewoon dat de inentingsgraad zodanig hoog is, dat het ook niet meer nodig is bij ons. in January, these 70% would be dying, and they would only have to worry about the 30% that had not taken the vax, and they would still have their little scenario here about coming in as the white hats and the UN guys to save our hospitals with these medical personnel, right? And so that was the plan, but we didn't get anywhere near 70%. And so now the plan's gotten a little wonky because they don't know how many, and at some threshold level, there's too many Americans that are too well armed this kind of operation that they wanted to, which was to convert all the hospitals into exit chambers for right. So anyway, that was their plan. We're still working on the passports globally. Now, bear in mind, they're going to do it all over Europe as well. They want to eliminate as many people that are not Chinese as they possibly can through this population agenda. That's the CCP. Now, the powers that be, the sadists, the Satanists, you know, the king and queen and the Pope and all these fuckers, they want to eliminate as many people as possible, period. They don't care about the Chinese or not, right? They think they're in control and they're not. What's actually happening is that the Eigenlijk zegt hij nu dat tussen de CCP, de Chinese Communist Party, de Chinese Communistische Partij, en eigenlijk de kabal die dan de oudere, de 13 bloedfamilies en dergelijke zijn, en vanuit de Venetiërs dus, en dergelijke, dus de Royals, het Vaticaan, de Jezuïeten, een hele boel, dus die andere kant van de medaille. Nee, maar je weet dat dus bij de demonen in feite, ja, ze hebben ook geen respect voor elkaar. Dus kwade krachten gaan zeker zich niet inhouden voor een andere kwade kracht. Dus ze zijn daar ook intern met enorm veel tweestrijd. Because of the way that they're setting up this whole structure, the Auslander is being reinforced. We're being made stronger by this whole process. We're being brought together. We're being made more cohesive. Dat klopt, als je kijkt het laatste jaar. We zien dat ook, als er zelfs hier ook in Vlaanderen, als er samenkomsten zijn, altijd maar meer en meer mensen die erop afkomen. Altijd maar meer en meer mensen dat je toch hoort, al is het stilletjes aan, die stilletjes aan iets durven te zeggen in feite, maar je hoort toch echt wel dat er een hele grote verschuiving gebeuren tussen de mensen die toch inderdaad wakker aan het komen zijn. Natuurlijk nog niet zoals dat wij zo willen, de dappere leeuwinnen en leeuwen.
Maar goed, je ziet toch echt wel dat er verschuivingen gebeuren. Hè. En dat is logisch. Hoe meer dat ze eigenlijk gaan schoppen tegen de mensen, hoe meer dat ze op ons stenen gaan trappen, hoe meer dat ze eigenlijk aan onze kinderen gaan zitten foefelen en zo verder. Hè. Ja, hoe meer uiteraard dat wij altijd maar harder en harder en hoe dichter dat we bij elkaar gaan komen. En dat is juist wat ze niet willen. Doen ze, door al wat ze doen, gaan ze ons eigenlijk, lekker wat een Clif zegt, gaan ze ons eigenlijk altijd maar dichter en dichter en dichter en dichter bij elkaar gaan brengen. Of dat eigenlijk hetgeen is die echt moet gebeuren, je gaat weten misschien, misschien op die manier dat hij het doet, dat we dichter en dichter bij elkaar komen en zo naar onze nieuwe wereld, de Great Awakening, gaan evolueren. Being made more interconnected and more resilient, more anti-fragile by all of the shit that's coming down on us. And we see this everywhere. Just recently I've discovered that they're coming down on C60, something I take. It's a health product. It's part of the regimen. If you've been vaxxed or not vaxxed, it doesn't matter. It's going to eat you during all this time. But they know that the powers that be know that C60, things like NAC and vitamin D and NAC and acetylcysteine and these other substances. Ook interessant wat hij zegt, NAC, dat is NAC. Je kunt dat ook kopen, hier ook in België. En dat is zeker ook een zeer interessant product om te overwegen. Bekijk dat een keer, NAC. Dus, lees dan maar een keer wat dat kan doen. En dan moet je maar zelf overwegen of het interessant is voor jou, ja of nee. Substances are aids to the purebloods in fighting off the shedding of the surf and all of these kind of things. So they don't want us to have anything that will boost us up. They want us to feel weak and be ill so that we'll end up in the hospital, submit to the requirement to take the shot, and then happily pass off, or not happily from our viewpoint, but from their viewpoint, they would be happy for us to take the shot and pass off this mortal coil and just be a body for them to dispose of, right? That's the whole goal over the course of these few years. And it was pretty smart. I mean, it's clever. It's not working out the way they want. It's going to go really wonky here real quick. Basically, this month is going to get a giant hiccup in here. They've done the damage to the hospitals and so forth, but nothing that we can't really rebuild fairly rapidly. Auslanders as barbarians. So anyway, this is just to let you know that, as an Auslander, as a barbarian at the gate, keep your health up, keep your vitamin D up, all of this kind of thing. The superfluous running around, and these serfs, these compliant people that have taken the vax are indeed a danger. Because they are actually the vector for the spike protein, and the spike is the so if you're encountering the spike, then go to my Twitter feed. Underbar. So Clif Underbar. Go to my Twitter feed. I've got a pinned post up there that is all of the stuff you can take to if you're vaccinated, and even if you're not vaccinated, look at all of that list, because some of it will tell you, if you take this, it'll aid in getting rid of the spike proteins you may encounter from these people that are shedding that sort of thing, right? Interessant, die mensen, of je er nu gelooft of niet, het is interessant denk ik dat ik genoteerd, dus Clif CLIF _high. Bij Twitter, dus en je gaat naar Twitter en je gaat dan nog exploren en je gaat dan gaan zoeken, maar je weet ook allemaal hoe je dat moet doen. En dan zegt hij, daar kun je dus inderdaad zijn protocols vinden met de zaken die je naar voren schuift, dat je best zou nemen, ook als ingeënte om je te helpen. Dus ja, iedereen doet ermee wat hij wil, maar ik vind het toch interessant dat je dat misschien noteert en dat je dat een keer gaat gaan bekijken bij Twitter, of dat je daar inderdaad iets mee kunt doen. So anyway, just a quick one here to let you know that we're all Auslanders now, or you're a serf, right? So you're out off of this property, off of this owned state, and therefore you're a danger to the state. And that's why they're declaring us all to be terrorists and so on, is because they're trying to bring us back into this feudal system. Now, their goal is that the way they structured this, only serfs were supposed to survive this process.
and they would be already inculcated into their life of, no, you can't travel to that town because the lord and manor of the property says you can't, hasn't issued you a passport. And so they would be, just trained all of this like sheep. And, but it just isn't working out that way, like I say. So things are going to get wonky because they don't have a plan B. They're just going to keep pushing in on this until it totally fails on them and the whole thing collapses. And as they don't have a plan B, as there is no back down gracefully kind of an approach, this will probably get very ugly over these next few months. And we know that it is getting ugly now because of this super flu that's come up. Heeft hij al verschillende keer gezegd, dus hij heeft dat ook al een tijdje terug ook voorspeld met zijn systemen dat hij heeft. Dat hij dus wel degelijk hele moeilijke maanden zag. Nu reeds in oktober, maar dan november, december, januari, februari verder gaan. Hele moeilijke tijden, omdat hij ook, hij blijft dus die oversterfte naar voren zien komen van de mensen die ingeënt zijn. We gaan zien, ik zeg het nog een keer, ik ben niet altijd akkoord met Clif. Ik hoop aan de andere kant, het is niet alleen niet akkoord, maar ik hoop dat hij geen gelijk heeft in feite. Maar aan de andere kant moeten we wel durven de bepaalde realiteiten van hij onderschrijven. Ik vind dat hij het goed onderbouwt en moeten we ook durven onder ogen zien mensen. Alhoewel natuurlijk niet, dat is niet hetgene dat we willen. And is striking all the people in Europe and into Canada even. I haven't heard of many cases here in the US yet, but it'll get there. And anyway, so that's it. Dank u wel, Clif. Het was weer interessant. Mensen, zoals al veel keer gezegd, ik ga het zeker nog een keer herhalen op het einde. Ik ben dus niet altijd akkoord met Clif High. Maar ik vind het een interessante mens om te beluisteren. Iedereen moet doen, voelt dat goed aan voor je. Dan kun je er iets mee doen, voelt het slecht aan voor je. Gooi het gewoon, zoals ik altijd zeg, in de vuilbak. Je moet zeker niet angstig worden daardoor of zo. Je moet gewoon je eigen waarheid volgen. Nee. En als dat goed trilt voor jou en goed voelt, dan moet je dat gewoon volgen, mensen, zonder meer. Maar het is altijd goed, slimme mensen, intelligente mensen doen altijd maar de moeite om andere dingen te beluisteren en te voelen, oké, kan ik er iets mee doen? Misschien eventueel met dat protocol dat hij naar voren schrijft, dat ik die gaan bekijken. Vitamines en dergelijke, die dat sterker maken. Dus hoe dan ook, hoe sterker dat we zijn, hoe beter natuurlijk dat we opgewassen zijn tegen mogelijke problemen. Voilà mensen, ik hoop dat ik er terug iets aan had. Ik ga vandaag nog proberen eentje, of ja, ik denk dat het maar eentje gaat zijn, gaan maken. Dus dank u wel. Vergeet niet de like, het duimpje mensen. Abonneren. Dus subscription. Nog altijd veel te weinig mensen. Ik blijf erbij. Ik had het zoals laatste, ik had het een keer in het begin van mijn filmpje zeggen. Misschien komt niet iedereen tot op het einde van de filmpjes. Het is misschien soms een beetje te lang. En dan ook natuurlijk veel delen mensen. Doe de moeite om dat te delen. Probeer dan ook daarmee, niet alleen jezelf, maar ook heel veel andere mensen kunnen er misschien ook iets mee doen. Kunnen misschien ook geholpen worden door die informatie. En ook dus de notificatie kun je aanduiden, het klokje of het belletje, of hoe noem je dat, zodat je altijd ingelicht wordt als er een nieuw filmpje is. Dank u wel en tot het volgende filmpje. Dag!